Oh, Ilda, dat was het wel even. Bah. Dat was vies. Ja, er zit, wat doet Tinks dat er tomaten niet zitten, denk ik. Brave koeien. Ja, kakzakjes, meid. Nou, zaken. Dat azen. Oeh, dus die is even los. We zeggen het wel. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, wij zijn even een paar dagen van de radar west, want het weer ziekeboeg, ziekeboeg. En meestal vrienden hadden wel eens af van, hey, je vlogt er in iets achter. Nou, dat is van dit soort situaties, want ja, in een gezin, als je dan ziek bent, dan wil je allereerst ziek. Ilde weer al 2 weken echt net fit. Ik weer een beetje wat snotterig in de zaak. En toen kreeg Ilda dus uiteindelijk medicatie voor een midden-eerontsteking. Nou, daarna werden ze alleen nog eens wat minder. Jelke had hij echt net fit best. En ik ga echt 3-4 dagen echt net fit best. Echt midden-eerontsteking. Nou, ik jij nog wat vol zat je hem jaren. De zaak had helemaal net ziek best. En Jelke is wel weer aardig bij de tier. En ik en Ilda eigenlijk zoend, nou, juist er op een nijmuurtje. Toen dacht ik van, hey. Even zien hoe het hier trouwens, ja? Wat doe je maar hier, boefkes? Ben je mooi een watje? Maar ik merkte dus juist een beetje dat ik wat fitter wilde, want ik hier in 1 keer zo'n oproemboede. Dat hak ze nou en anders even. En nou ja, ik ging natuurlijk heel van mijn gevoel echt een paar dagen helemaal mezelf net nuttig maken. En toen dacht ik van, laat ik eens even uw tijdelijke houtje oproemen. Want het wie altijd een dikke bende. Heel denk van, maar tijdelijk, dan smieten we alles maar in hoeken en op een bult. Maar ja, ik erger me daar zelf dan heel bot hoor. Dus dat ga ik even een beetje opred. Maar ik zei eens dat ik daarna wel heel dan stikken wie een foto bij het koe. Maar van mijn gevoel weer dat heel goed. Dan moet ik alleen nog hier wil ik nog een beetje uw werkjassen, oudjassen, hè? Dat soort dingen. Dus die ga ik hier nog lezen. Dit wil ik nog even daar ophingen. En ik ga nog, ik heb wat nieuwe stakjes besteld, want ik hier 4 meer stakjes. Ik ga nog een pakketje wat retour maat. Ik ga nog iets wat, fina maat, dat wil ik jullie even brengen. Ik ga nog iets van Katrin, wat nog lang weer waarom moest, maar trots ziekte dat net lukt is, dus dat wil ik waarom brengen. En ik ga nog een stapeltje klingen. Dat wil ik graag te keer zetten of bij Jelle en Jannie naar Roemenië. Met die gaan naar 4 keer hier naar Roemenië voor mijn spul. Nou, uw lietse wiefke die is gelukkig het fit. Die weer echt heel ziek. Echt super sneu. Oh, Ilda, dat was net wel even. Bah. Net wel vies. Ja, er zit, wat doet Tinks dat er tomaten niet zitten, denk ik. Wat is het? Ja, dan was het net op iets, joh. Shit, pak deze maar. Die. Die is echt heel leuk. Nou, deze 2 kunt echt super goed vinden. Jeske is echt heel voorzichtig met Ilda, dus dat is wel mooi. Hij staat wel eens bovenop haar rug, maar het maakt het Ilda niks uit. Het kan nou nog, hij is nou nog iets. Maar ja, ze kent heel goed vinden. Ze zijn eigenlijk altijd met zijn 2 echt aan het watchen, dus dat is heel schattig. Nou ja, en ze fret erbij dat ik van alles uit. Dus ik ga de handen er wel vol hoor. Maar ik zei ze al aan de dagen wie Jeske prima, ja. Dus Ilde die lijkt wat van pampers bij mij, maar Jeske die wie hartstikke leef. Jeske leef? Ai. Hey Jeske. Hey Jeske groeit al school, hè? Dat is nou een weekje buurs. Ja. Maar al orelweek, denk ik, orelweek al. Zeg maar, Jeske. Nou, en ik dacht, omdat we een beetje fitter binnen, wil ik toch even samen met Ildo... Nou, misschien dat spul van Katrin wil even ombrengen, maar dan even lekker keuren. Even in de boetenlucht. Even fresh air. Ik ga de bergen verschijnen. Ik ken die ziektekiem direct al hieruit. En het is schitterend waar. Dus ik denk dat is wel even zoen. Even lekker naar boeten te geren. Maar even weer een beetje wat dwaan. Want nou ja, dat zit net in mijn aard om op de bank te lezen. Maar ik moet heel eerlijk wezen. Die 2 dagen dat ik de lijn ga, komt me al net zo vol schillen. Nou, ik ga een bakje koffie houden. Ik ga de beestjes even dienen. Maar zei ze dat het me toch nog wel wat afvoer. Ik dacht dat ik wat fitter weer, maar we zetten het stuf erop. Ilda weer echt heel min, dus die ga ik nou eerst op bed smitten. Nou, Jiske gaat er leggen wel uit. Die lijkt weer op een poef. Net op zijn kerst, maar op een poef. En ik zal even dit al je ophingen. Dan is dat ik uit het zicht. Dus dat zal ik even doen. Ik heb mooi wat jassen voor het smid trouwens.
Wat bewaar je dan trouwens gauw prutte brul, zeg maar. Check het. Nou, dat eigent alweer vol netjes. Het heer nog even voor de sjaal. Echt zo'n boerentje, hè? Oerl het heen. Ik ben echt heel erg tevreden. Ik zal nog even wat klein op foto's zetten. Dan kan ik die te keer zetten. En nog even wat klein in de tas van Jelle en Jannie. Dan kan dat, nou ja, alles wat nog netjes zit, hoe net foto's smieten. Maar dat kan wel bij broek worden terug oren. Dat kan ik misschien al horen, meestal blijft mijn meidje. De kaart. Ik leeuw het wel. Ik maak je een bakje thee. Ik ga even in de chill. En als Ildo dan aan wekker is, dan even lekker naar boet nemen een blokje curry. Want het is echt lekker waar. Even een frisse neus hebben. Maar eerst in de chill. Het is haast 12 uur. Dus we gaan op een paard naar Saakjes kwam op zaak hebben op de helling. Toch krijgt even de frisse neus helling. We gaan zo even verhuis. En ik denk dat zaak het wel leuk vindt om de puppy in de shit te leggen. Dan kunnen we dat voor ik dan. Gaan we dan het eerst een dien. Ik ga kakzakjes mee, dus het moet al nou, met al wat bier, hè. Ik ben benieuwd. Ik denk dat het wel helpt, de Helmond. Het is wel een eentje, maar ik denk dat het krek kan. Het kwallenplank en dan krijg ik even in de rust en dan weer waarom. En de rij wel back out, denk ik. Oké hoor. Goed zo. Nou, het gaat zo mooi als wat. Nou, ik ga al het squallen hellen, maar die wil te watchen. Ga ik even de man bellen en het koel, hoor. Want die baas zei natuurlijk van, ja, dat mag wel, dat kan wel. Maar ik had het even verifieerd, maar dat mocht wel. Ik kan alleen nog bij Ilda wennen. Hoe is dat, Jeske? Ik heb zaken maar even te watchen. Go, zaken! Dat azen! Nog even zitten dan wat in de brievenbus zit. Hé, wacht, Jeske. Nee. Ik ga in de hoes. Ik denk dat Jeske wel even op matten wil. Even in de rust. Ik ga van Ilde nog even lezen. En dan krijgt hij de fles en gaat hij ook op bed. En dan kroep ik even met de voetjes omheen. En als ik dan zaken vanmiddag ophelje, dan maak ik eigenlijk nog even los de bordskippenwinkel. Dus dan kan ik eerst nog correct even bekomen en dan aan mijn zaken nog even doen. Zo, ja, ziet. Niet waar? Hoppatee. Waar was het heen? Oh, kom ik weer mee. Oh, skot. Skot. Zo, dan moet ze komen. Hoep. Zo. Hé daar, Jiske. Jiske, ik waardig. Zullen we een mooi boekje uitziekje, hé? Ja, boekje uitziekje. Nou, we gaan 2 boekjes uitzacht. Deze. Kijk ook. Man ha alle besten van de beste tuin erop wachten. Al die tijd gaan ze de buik van mem olifant dikker en dikker een muntje. Maar op mooie meidietsdag is het uiteindelijk z'n 4. Een baby-olifantje is binnen. Die is wel heel leuk. Ik weet net dat ze genoeg geduld had om het hele verhaaltje te lezen. Maar we zullen het zien. En ik hier nog een heel leuk flapkeboek. Die is al safvolle broekdier, hè? Terug zaken eigenlijk. Maar ik denk dat vindt ze misschien echt wel leuk. Dus daar moet ik echt mee beginnen. Maar ze zijn shit heel dag. Wat hebben we hier? Dit is leuk, hé. Grote beer en koesen. Oh, dit is op safari, hé. Oeh, boem. Zo. Op safari. Dit zijn weer al die orenplaatjes. Sjoerd, wat zit er hier? Wat is dat? Schildpad. Zie je die? Krokodil. Heel goed, meid. Jeske houdt me wel lekker down. Zullen we hem die fles even klein, meidje? Zullen we dat doen? Kun je maar biesteken? Zo. Kun je een boekje lezen? Kun je een boekje lezen? Wat me nog een andere bladzijde was, ja. Ja, ben je in het pretpark. Zit al je levenvlakjes in heen. Zie je dat?
Dus die is even los. Met hem zeggen het wel. Goed zie je, hè? Stiesje. Geen bladje eruit scoren, hè? Ik ze boef. Wauw. Is die bezig? Zelf. Pak maar vast. Pak maar vast. Morgen gaan ze erop wachten. Al die tijd gaan ze de buik van mijn olifant dikker en dikker en nog dikker worden zien. En al die tijd, wie het eerste dat ze vregen als ze een kwartje kwamen, en is het baby-olifantje er al? Nog altijd net, wat duurt het tot lang? Und aap op een mooie meid iets mannen uitroept, het is binnen, het baby-olifantje is binnen. Nieuwsgierig rennen alle beesten bij aap mij. Ze willen de naar je babyvoeten dadelijk zien. Oh, oh, wat een schatje. Het is een famke, laat het met mijn olifant. Is het net een parel van mijn poppen? En ze lik het bot op mij, zei de grote olifant, jonke met een glimpje van grutskens. Ze is de tante van het lietse olifantje. Ze lik het echt wel een beetje op mij, fijn bargje. Sjuch maar, hier en daar had ze van het zachte roze. Dat vind ik zo schattig. Lik het een beetje, hè? Bijna een beetje roze. Ze lik het echt een beetje op mij, zei het moes. Haar stutje zwiept het lieke gezellig in en weer als dat voor mij. Sjuch je hem dat? Dat vind ik zo schattig. Ik vind haar eerst hartstikke schattig, krijgknie. Het likt je wel gedientjes. In heel mijn leven heb ik nog nooit zo het leven, joh. Wat schattig. Oh. Haar nekje is misschien wat kwatter als dat van mij, dreemt ze eraf. En haar pootjes binnen echt net echt lang. Maar kijk, dat maakt het haar van mij werkelijk super, super schattig. Oh. En sjuch nou eens naar die ondwaarlijke doelshierkes op haar kopje. Staan met leeuw met een brak in de kiel. Die vind ik pas, hoe zit je met alweer? Net leeuw en zo schattig. Oh. En haar noos, jongens, hunkert aan. Hij hem haar noos alles goed bezoen. Die toch niet denken aan een banaan. Echt, ik weet net hoe schattig. Oh. Yes, het leven, zei ik met mijn olifant. En ze jouwt. Olifant, ja. Olifant. En ze jouwt haar skatteboutje een olifantenknuffel naar slurf. Dat is echt wel bijzonder schattig. Allerschattigste glimke tante. Krijgt als ik. Ja, flessen naar bed, meid. Doei, doei. Ildo op bed. Iske knock-out. En ik mijn paracetamoltje op de bank. Ontzettend. Nou, Ildo en ik gaan beide een gat in de midden geslept. Jelke had zaken weer ophellen. Ik ga geen zin meer om boodschap te doen. Ik ga nog wat speelbeelden vonden. Dat ik nog wel een maaltijdje van meidje. Dus ik ga naar niet zien. En dan, nou, ik ben nog steeds net topfit. Dus dan jong maar bij de band even douchen. En dan tegelijk bij de band oekadakker. Ik denk dat dat een strak plan is. En dan hoop ik dat ik morgen weer wat fit ben. Want morgen zit er weer wat heel leuks op het programma. Dus dat hoop ik. Hey, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden van je tablet als telefoon. Want een nieuwe chitvlog. Hey hoi!